Daar ben je al snel iets te blij mee. Profiteer alleen in oktober tot 60% voordeel op bijna alles. In onze showrooms en op x2o.nl. X2O, ga voor meer badkamer. Bestel het vernieuwde Vitepro nu voor maar €9,95 op vitepro.nl. Veel plezier met testen. Hoor je me wel? Jazeker, heel goed zelfs. Beter horen, beter voelen. Wilt u ook de laatste hoorinnovaties vrijblijvend uitproberen? Maak nu een afspraak. Als zin in iets lekkers oppopt. Chill popchips. Inderdaad, gepopte aardappelchips. En die zijn Crunchy. met de kruidige smaak van Paprika. nieuw Chill popchips. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still have it like that. Kijk, je hebt geen jackpot nodig om een winnerman te zijn. Maar Eurojackpot met een jackpot tot wel 120 miljoen. Dat is wel lekker, man. Eurojackpot. Of probeer Chio Heartbreakers. Maak kans op een jackpot tot wel 120 miljoen. Koop je lot in de winkel of op eurojackpot.nl. Eurojackpot, een spel van Nederlandse Loterij. Nou, bij Woonvoordeel de Vrede. Zitten op maat. Ben je ook Rut of Liets? Wij hebben voor elke nien de juiste zit. Een bjusterbaarlijke serie voor thuis, relax voor thuis en banken. Mooi verstaat zitjiptes, zithechtes en rechthichters. Elke nien slag het nou bij Woonvoordeel de Vrede. Transportwijs Zandje op een jouwer. Dus je wil een mooi houtkachel. Of bent toe aan een nieuwe? Zet je dan lekker ASO de buren in jouw stank? En vergiftig je ook jezelf? Of doe je verstandig? En kies je voor een pelletkachel? En niet zomaar een pelletkachel. Nee joh, de schone pelletkachel van Blue Solid. Want alleen Blue Solid heeft geniale filtertechniek waarmee je stank en gifstoffen gedag zegt. Op schepperij? Check het zelf op bluesolid.nl. Ja, Milou. Papa komt nieuwe campers brengen voor opa. Een nieuwe en gebruikte campers. En dat is geen dag. Vraag maar naar Ron. Jeder met pensioen. Kind dat aanstig wel, of moeten we echt al een langer trofwerkje? De Lelylijn, is dat nog wel een realistisch verhaal? En hoe gaan Frieske gemeentes om met de opvang van asielziekers? De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de Huiskamer van Friesland bepraten we weer de actualiteit en politiek van uw provincie. En dat bepraat ik Joet, maar de volgende gasten hebben we op zijn 21ste al master op de school met den Bijbel in Bedum. Werken alweer in Rotterdam, maar groeide op in Friesland en is nou de vastzitter van het vakboend CFV, Piet Fortuyn. En hij is hikke en tuin op het Jervin, wethouder van de PvdA in die gemeente. En hij kan heel goed, heb ik begrepen, typetjes Nijдwan. Jelle Soetendaal heb ik dat leidje. Hij was 18 jaar lang lid van deputaire steden van de FNP. Hij wil wagen de stedsrochten van Dokkum op te sissen en is burgemeester van Noord-Eerst Friesland. Johannes Kramer. Mijn naam is Roelof de Vries en dit is de Frieske Wieken. Frieske instanties willen net dat de maximumsnelheid op de Afsluitdijk Oedijs omheen gaat. Als het onder het kabinet leidt, gaat de maximumsnelheid hier Oerdijs weer naar 130 km in de uur. De verwachte tijdswinst zijn 3 en een hele minuut. Ja, en 130, ja, dat betekent het gewoon dat de kans op een dierlijk ongeval volle malen grutter wordt. Wat maakt het nou eigenlijk uit? Het scheelt maar een paar minuten. Het ligt in uw provincie heel iets minder te gaan met spinnen. Ze zijn spinnen die zijn gevoelig voor trillingen van stemvorken. Maar dit lijkt een web ervan te zijn. Stemvork, nou, moet je eens kijken. Bijt dus ook echt in die stemvork. Dat voel je ook als je hem vasthoudt. Knak, knak, knak. Ze denken echt dat het een insect is. De politie docht onderzoek naar de onrestjustion in Snits. Is al langer onrestig in de week. Bij gewoon hebben de incidenten diepe sporen achterlaten. Dat wij erover nadenken om te verhuizen. Op het moment dat dus hun haast onder de bank roepen wil, wordt het tijd om je uit te gaan.
wordt een heel iets groter probleem in Friesland. Boeren die benaderd worden door criminelen. We gaan vandaag weer in actie de boeren op. 1 op 20 boeren die skint in Friesland wel eens benaderd te worden. Mijn dubieus voorstel. Dus het is belangrijk dat boeren hier op attent worden. De trostreamlocatie voor Oekraïnse vluchtelingen in het Jereveen lid voor eerst Jinna en Meeskenta. Zodra het helemaal leeg is, dan moet er ook even grondig schoongemaakt worden. Want hygiëne, eerlijk gezegd, laat ook wel momenteel mensen te over. Ja, dat wie de Aroene Frieske Wieken. Welkom alweer aan deze tafel. De komende 40, 50 minuten kunnen wij praten over de actualiteiten in Friesland. We hebben ik aan Jum vragen om een moment van Jum Wieken. Dat maar van alles wezen. Privé, zakelijk, uit de politiek wij. Piet Fortuyn, je bent vastzitter van het CNV. Wat betreft jouw Frieske Wieken moment? Nou, het is net echt heel Friesk, maar mijn leven werd van de week een beetje leeft door zware beroepen en alles wat ermee te maken had. Maar daar hebben we het straks vast nog wel even over. Zeker. Maar mijn leven wordt op dit moment een beetje bepaald door zware beroepen en eerder stoppen met werken. Daar hebben we het inderdaad zeker aanstig nog langer over. Jelle Soedendal, vastzitter of wethouder van de gemeente Jereveen. Wat wie jouw Frieske Wieken moment? Ja, ik mocht van de week het jachtseizoen iepen. Toen ik dat voor de eerste jaar dacht ik van dan moet ik ergens mijn boswachters het bos in, maar dat wie het door de Jonge Rijn organiseert op het Heerenveen. Ja. Jachtseizoen, het programma. Oh ja. Dus dat, je had niks afzitten? Nee. Oh. Sterker nog, ik dacht dat ik zo'n mooi fut start koer, maar daarna liep het een beetje op de wedstrijd die Monty Python had, voor meisjes zonder richtinggevoel. Dus ik zei start en het wie, ze stoten alle kanten uit. En daarna is achterna zitten op politie en BOA's. Oh, oké, maar wij wonen het dan? Ja, vanuit het jongerencentrum. Dat organiseert samen met de Jonge Rijn. Ze hebben een inschrijving hier, dus op meer plekken in Friesland. En ik om in de kunde te komen met het jongerencentrum en het jongerenwerk en met de politie en de BOA's. En het is eigenlijk een soort van ticketje op een grote schaal, zeg maar. Ja, leuk. Heel leuk om te zien. Ja. Wat wie jouw Frieske, burgemeester van Noord-Friesland, Johannes Kramer, wat wie jouw Frieske Weekend moment? Nou, ik wie begin van de week in Brussel, want ik ging de European Week of the Regions and the Cities. En, wat nog een keer? Ja, de European Week of the Regions and Cities. Ja, dat is heel moeilijk vol. Ja. Maar ik hier dan net zo mooi kreeg over vrouw Halsema, maar in keer kreeg ik een WhatsApp-bericht van Sharon Dijksma. Wij moeten in het VNG-bestuur zitten. En die Verenigde Nederlandse Gemeenten. Ja, ik heb wat op LinkedIn zetten over die tweet van Wilders. En dat ik even net sjoend en toen heb ik dat sjoend. En toen, Dan ken ik even Sharon, dat zit nou ook in beeld. Van de mensen die luisteren de podcast. Ja. Geert Wilders had op X dit bericht plaatst. Het land uit met dat tuigen. Dat gaat aan over de mensen die mij die in een pro-Palestina-protest op 7 oktober. En Halsema mag mee. En vooral dat laatste denk ik dat... Ja, mevrouw Dijksma een heel goed bericht hoorde. Dus ik repost, want dan wie ik het helemaal mee is. Ja, en waarom? Nou, omdat het geen pasje houdt om een burgemeester maar zo'n dog whistle. Technisch juridisch zal het wel kloppen, maar het gevoel is duidelijk. Hij wil Halsema het land uit smieten. Dat lijkt gewoon nergens nooit. Nee. Leeft dit een bod onder burgemeesters? Ja, wij hebben daar veel contact door gehad. Oebele Brouwer kwam uit het initiatief om daar een verklaring. Om daar een verklaring en dus de futwaan en iedereen weet er hartstikke mee is. Ja, je staat eigenlijk al jaar achter Halsema wat dat betreft. Klopt. Hoe mag je dit dan eigenlijk nemen? Dit berocht van Wilders op X. Hoe kun je dit omschrijven? Is het onfatsoenlijk? Is het asociaal? Gaat het via de 4? Alles maalt daar wel. Het gaat alle grenzen te boeten. Het rekt ik denk ik een beetje de veiligheid van burgemeesters. Van wat is nog zeggen, wat is net zeggen, hoe is het opereren. Ja, en als de mensen in Twitter alles maar naar die tas smieten. Ja. Het is onbetamelijk, maar ik denk dat het iets loopt met het ambt. Absoluut. Nee. Ja, wat doet dat met het ambt? Wat doet dat met jou persoonlijk misschien? Is dat wel belangrijk. Ja, je verplaatst je natuurlijk in de collega in Amsterdam. En die heeft natuurlijk 2400 demonstraties per jaar. Hè? Via het net, er gebeurt heel wat. En wij hebben ook nog een paar demonstraties, maar let hem net vergelijken. En de burgemeester laat verantwoording al onder de gemeente. Net onder de Tweede Kamer, net onder de minister, maar onder de gemeente. En als je daar een probleem mee hebt, en dat is mooi, dan moet je bij de gemeente wijzen. Dan moet de gemeente de burgemeester op het vestje spuien. Maar wat doet dat met jou? Nou, lekker dat jou? Nou, net persoonlijk, maar ik vind gewoon dat het is gewoon staatsrechtelijke rot. En dat lijkt het maar worden. Maar ja, ik probeer het wel zuiver te lezen. Wij vormen machine al een dik tegen de chaos en het racisme en de uitsluiting en alles wat er fout is in de wereld. Maar iedereen in Nederland, ruchters, politiemensen, militair, maar ik gewone burgers, dat ze mooi door gewoon verkiezingen en dergelijke. Ja, en Wilders
prikt een gat in die dik. En er komt water terug in en dan begint het uit te zetten. En dat is uiteindelijk het begin van het einde. Want dan maken we net tas staan. We moeten voor de rug steeds staan. Ja, dat is een goede metafoor. Hoe leeft dat bij File Fokkens, de burgemeester en bij jou zelf? Precies hetzelfde. En het is buitengewoon ondermijnend natuurlijk wat hij doet op die manier. Hè. Het is al moeilijk genoeg om in het ambt actief te wezen voor burgemeesters, wethouders. Dat heel iets minder populair. Het moeilijker om bestuurders die het gewoon in de wien. En zeker in gemeenten, dicht bij inwoners. Dus wij krijgen alles maar op te lossen. Hoe hou je dit dat zien? Of is het net zien te houden? Nou ja, het past wel in de modus operandi van de heer Wilders om het op deze manier te dwan. Dus ik denk dat het tweede keer daar ik maar op aanspreken moet. Daar moet het gebeuren en wij met gewoon mijn bekor. Wat er nou gebeurd is bij de burgemeesters samenlid zijn dat we dit net willen. En daarom is het zo spietig dat uw premier een dag nodig heeft om het te veroordelen. Dat vind ik dan wel zo slim eigenlijk. Ja. Wilst de politici over elkaar vallen over de tweet van Wilders? Beziek jou Piet van Duin een regeling te treffen van jouw leden. Hoe laat is het vannacht, IJsburden? Het wie vannacht nou, is een beetje wat treien dat ik het ministerie uitron. Ja, maar je kwam net uit de kroegrol in om 3 uur. Nee, maar hele oorzaken. Wat heb je vannacht doen? Wij hadden het zoveelste gesprek over wat bij ons is de zwaar beroepen, RVU-regeling. Feitelijk een vervolg op het pensioenakkoord van 4 Wierlien. Ja, een regeling voor vervroegde uittreding. Regeling voor vervroegde uittreding. Ja. Geen verregeling. Dus het is net voor iedereen, alleen voor mensen met zware beroepen. Ja. En we hebben 4 Wierlien een pensioenakkoord afsluiten. En onderdeel van dat akkoord wie van pensioenleeftijd gaat versneld naar zo'n 60. Maar wat doen we met de mensen die dat net redden? En daar moet er iets voor komen. Nou, in eerste instantie dachten we iets met mensen die 44 jaar werken hebben, maar het is technisch net uitvoerbaar. En we hebben nu een tijdelijke regeling, die hoort takken meer op. Dat wordt 26. En dus we moeten nou iets nieuws bedenken. Nou, daar praten we inmiddels een paar maanden over. Ja, en vannacht had je mij onder de minister van Sociale Zaken, van hem daar zitten. Ja. Hoe mag hij dat voorstellen? Dat begint om een uur of, ja, ik weet het net, Jochen, jij wat zien, je komt aan. En dan luidt het vaststellen van de minister luidt valt kleer? Nou, wie dat maar weer. Oh. Dus wij zijn al maanden hiermee bezig. Ja. Technisch, hoe kan het, hoe werkt het uit? Wat kan al, wat kan net? En dit is een zoveelste gesprek in een serie. En dan praat je over papier en dan praat je over techniek. En dan praat je met de minister en dan praat je met de werkjouwers. En nou, dat gaat dus, eindeloos heen en weer. En ergens moet dat landen in een akkoord. Ja, en hoeveel mensen zit hij dan af van tafel? Ongeveer? Oh, wij zitten al maar een man of 20. CNV, FNV. CNV, FNV, MKB Nederland, VNO. NCW, ja. Heel leger ambtenaren. Ja. Is het leuk eigenlijk? Zeker. Ja. Ik had de leukste baan van Nederland, is ik altijd. Okay. En dan ben ik al je meestal maar zwierberop. En ik ga geen zwierberop. Nee. Maar nou is natuurlijk de grote vraag. Wat is eruit gekomen? Het meestal maar zwierberop. Neem het al je maar op. De skiermakers. Wat ga je op Famco krijgen? Ja, en dat is het geheim van de Smit. Nee hoor. Ja, wij gaan zeggen van we horen volledige radiostilte. Ja. We moeten nog even erop praten. Waarom is dat eigenlijk? Nou, het is een heel precair proces. Ja. En op het moment dat ieder media komt en dat wordt uitvergroten en dan gaat iedereen ermee aan de haal. En dan weet ik één ding heel zeker. Dan komt er geen afspraak. Nee, dat snap ik. Dus dat maak ik een beetje tactisch versie op je griepen dat, denk ik. Je maakt dat ik wel eens mij. Ja, knikken alle twee. Ja. Gelukkig. Ja, dankjewel. Ja, dan geven we toch nog terug naar jou, Fortuyn. Is er dan wel een beetje een soort van consensus over wat nou correct zwierde beroepen binnen? Is dat er in dat geval al wel? Maar dat is dus heel ingewikkeld. Wij gaan iedere keer zijn, ik als vakbond ben 3 dingen belangrijk. Wij willen naar een structurele regeling. Zwierwerk, dat is net hoe 2 jaar houdt het op. En ik hoe 4 jaar is er nog steeds zwierwerk. En wij willen afspraken maken eigenlijk zo dicht mogelijk bij de mensen. Nou, wij zeggen ze dan op CEO-niveau. Dan krijg je geen landelijke lijst met zwierde beroepen. Ja, maar even waarom naar die zwierde beroepen? Want ik vreeg me af, wat zijn zwierde beroepen? Dat is nou juist het probleem. Ja, er is geen wetenschappelijk onderzoek die zegt en dit zijn de zwierde beroepen van Nederland. En hij je daar zelf wel een listje kleerlisten van dit zijn de zwierde beroepen? Ik weet bijvoorbeeld wel heel concreet, als dit vol continu werkt, zo'n dagen in de weken, middags, jongens en 's nachts, dan wist gewoon dat wetenschappelijk mensen leven kwarter, dat is zwierwerk. Ja. Als het langdurig in de vol continu is, of dan in de zorg bent, of bij politieman, dat had effect op die levensduur. Ja. Nou, zo is een aantal dingen, kies wel onjan, dat is zwieren, dat is net zwier. Maar dat is net een landelijke list. Nee.
Als dan protte fysiek werk doet, de werst in de bagageafhandeling van Schiphol, ja, en dan sjouwst de hele dag met koffers, dan haast wel degelijk zwaar werk. Maar kom je hem daar in een zin van, nou, metaalbewerkers, neem maar wat. Maar ik daarin mag dan weer zien, die ene metaalbewerker is net een andere metaalbewerker. Hoe lang doet dat werk? Bist op die 20ste tot die 60ste ermee bezig, of bist maar die 58ste metaalwerker worden. Dus het mag continu zien van wat past wel, wat past net. Ja, en wie het maar zei dat we een landelijke list zien, dat maakt het heel overzichtelijk. Maar er is net één in dit land die komt tot een landelijke list met zwieren beroepen. Nee, werken jullie hem eigenlijk zondagen 24 uur per week ongeveer? Ja, we staan altijd aan. Hè? Maar mijn heid zei dat was, hoest er net altijd van te zwitten. Dat is niks aan. Ja. Dus. Ja, oké. Ja. Dat is wel heel makkelijk. Ja, goed. Je staat altijd aan, maar het is heel oorwerk. Als de voorbeelden die je neemt worden, dat ben echt een zwieren beroepen. Ja, maar hij die zei, van, we kunnen het in deze arbeidsmerken, ik mag ook dus net permitteren dat we een regeling hebben als de FUT, die voor iedereen geldt. We hebben gewoon heel gerichte maatregelen nodig. Mm-hmm. En dat betekent dat we net bezig zijn met een regeling dat iedereen maar zijn 60ste mag kunnen stoppen. Want we hebben gewoon een oerl te kwart nog mensen. Dus de minister zei terug dat wat ons betreft, maar dus heel duidelijk wel omgaan van wat al en wat net. En hoe monitoren we dat nou, dat het ik natuurlijk de klauwen rint. Mm-hmm. Ja, maar ik vreemd me. Mensen zitten natuurlijk te wachten op een akkoord. Zeker. Vooral als je een beetje rot in die leeftijd gaat, dan denk je van, hey, hoe komt het nou? Kun je daar iets over zeggen? Daar kan ik een hele protte van zeggen, maar ik doe het net. Nee. Hoe vind je dat? Hoe mag die regeling komen wat jou betreft? Oh jeetje, nou, we zorgen dat die regeling ouder rint. En ik zou vooral zeggen dat in grote lijnen met die terugrein. Ja. Dat is eigenlijk vooral dat is ook die duidelijkheid voor je wat je klinkt misschien. Ja, maar ik zorg bij de gemeente Heerenveen ben ik een man of 10 die echt een zwaar beroep hebben, die een green werkje en dergelijke. Die meesten zijn echt op een gegeven moment wel oud. En dan verzin je het volgens mij, dan heb je je waarde al voor de meerskip meer als aantoond. Ja. Dus dan ben je er wel aan tafel wat mij betreft. Ja. Welke leeftijd wil je mooi pensioen, Kramer? Ja, wolle. Als burgemeester hij het voorrecht om trots te maken tot je 70ste. Altijd gemeente hier dat wil. Ja. En zat ik er nou in staan, lijkt me dat wel wat. Ja. Maar hij heeft meestal niet om jou die daar maar dwaande binnen. Die... Ja, zeker. Ik sta nog naar de 60. En Zoen je het is, hè? Zoen je, dank u wel. Nee, ja. Maar je hebt meestal zwagers, vrienden die richting pensioen gaan of er al rond daar binnen. Ja, en de ene komt fitter hoe de eindstreep als de oren. Dat is gewoon een feit. Dan hoef je net alleen maar een zwier beroep voor te hebben, monsieur Boorweg. Ja, en het is ik vooral, er moet een goede regeling komen voor de mensen met zwieren beroepen. Maar het is ik vooral voor werkjouwers, en dan ben wij als gemeente natuurlijk om ervoor te zwaaien dat mensen echt fit die eindstreep helly kennen. En dat mensen langer in het arbeidsproces blijven, omdat we ze gewoon nodig hebben. Heel soort vinden dat ik mooi, sommigen ik net. Maar het is heel situationeel. Hè. Het is heel erg persoonlijk gebonden. Maar ik denk dat we er heel soort ontwaan moeten om ervoor te zwaaien dat iedereen zo fit mogelijk hoe de eindstreep komt. En bijvoorbeeld in onze gemeentehuis wat we realiseren willen, moet er dan verschijningen komen. Zo bijvoorbeeld zo'n eten en dergelijke, zodat je goed op je mensen pas kent. Ja, dat is denk ik heel belangrijk. Hè? Want ik neem dan correct het voorbeeld van die bagagehandelaars. Het is net moeite dat mensen maar hun 20ste beginnen in de kelders van Schiphol en tot hun 60ste dan doggen. Nee. Dus mensen schrijnend is dat eigenlijk wel. Ja, dat is schrijnend, maar dat is ook een verantwoordelijkheid van de mensen zelf en voor de werkjouwer. Dus door het nou een hier of 10, maar maakt je dan een volgende stap. En wat hast daar nodig om iets oors te doen? Want het perspectief om dat 40 jaar te doen, dat is net oké. Nou is er nog geen witte reek. We hier natuurlijk hier aan tafel zetten. Zeker, dat je misschien zeker. Een piepje achter wat witte reek komen zoeken, maar dat is er nog net. Maar wat wil je nou eigenlijk bereiken? Maar drie dingen die zijn heel belangrijk. Ja. Dat moet een structurele regeling wezen. Want Zwierburg bloot in Nederland. Structurele regeling. Geen tijdelijke regeling. Nee. Wij willen maatwerk leveren op CAO-niveau. Dan juist van wat past in die CAO. En het moet voor mensen met lege inkomens, daar moet wat extra gebeuren. Want op dit moment juist de regeling, die tijdelijke regeling, die is aantrekkelijk voor mensen met een dik salaris. Die kunnen de broek van mij. En mensen die de skip maken, mensen met een leeg salaris, die redden dat net. Die kinderen dat god van die trein hier eventueel. Nee, want dat was een stukje van die pensioen was naar varen helden. Ja. En dat kan die mensen zin net permitteren. Nee. Die drie dingen, die moet erin zitten. Ja. Ja, kun je daarmee akkoord? Nee, ik denk dat een hele goede uitgangspunt binnen. Meneer Van Duin, maar waarom naar de tekentafel? Ja. Oké. We zijn waar maar de tweede aflevering nog maar van de Frieske Wieken. Maar we gaan nou al een fenomeen. Een bak mayonaise.
Ja, we hadden bak my nice weer terugbluzen. Uw app zit er natuurlijk weer voor mij. Bedoeling van deze rubriek is dat we even een paar zaken kwad terugnemen. Dat is van gewoon politici natuurlijk heel dreig kwad. Maar ik vreeg je een beetje hem toch. Valt ik zo alleen nog voor tuinlights in, maar dit is ook dat is natuurlijk wel weer mooi. In de Snitse week Noorderhoek, wie deze week ongeregeldheden. Jongeren tussen containers en de natuurmoetingstuin in de Braan. Wat kun je hier eigenlijk zien als burgemeester zijn of als gemeente zijn, Johannes Kramer? Ja, vrij weinig. Behalve dan zat ik gebeurd is in Noorderhoek optreden. En zijn dat je een peer in de klanten krijgt en dat die even nooit jongen worden. Zodat ze een boetebetaling maken of zo wat. De orders onderspreken. En dan hopen dat het er mooi de schrik erin zit. Ja, en dan hopen. Maar meer dan dat ik net. Nee, want dit is een fenomeen. Waar het precies terugkomt, weet ik natuurlijk net. Maar ik heb wel dat er het illegale vuurwerk weer een mooi bakken vol Nederland binnenstroomt. En ja, als je dat hebt, dan stap je dat net tot 21 december onder je bed. Dan word je nou, ik heb een IR letten. En ja, dat is wat gebeurt. Ja, had dat nou in Dokkum gebeurd? Zou je dan zeggen van nou, ik kom in elk geval hier rond tafel zitten om hier over dit onderwerp te praten? Ja, waarom net? Nou ja, we gaan Janne Wietske de Vries, de burgemeester van dat is Friesland, ik vreeg. Zuidwest-Friesland. Ja, Zuidwest, ja. Ja, ik ben even niet de war. Maar die hier hoorverplichting. Ja, dat ken. Dat is prima. Maar wij hebben natuurlijk maar altijd hebben ik van dat soort geouwe hoer. En je ziet ook een categorie die onder de recreatierellen is. Die toch een sport-t-shirt om de politie erachter om je te krijgen en dan het matje dat je fut kan maken. We zoeken het kwad van. Vergriezing op de werkvlier. Nou, dat is keurig trouwens. Vergriezing op de werkvlier. Haast nergens werk je meer 55-plussers als in Friesland. Wat is hier eigenlijk het probleem van? Nou, dat is een probleem maar straks wordt zie je hier nog een veel groter probleem. Hoe krijgen wij straks bezig met het werk hier? Op het moment dat een hele grote mensen met pensioen gaan en misschien zelfs nog wel maar weer beroep nog eerder, het werk met wel die worden. Dat betekent dat het echt schakelen mast, want dit is in Friesland, wordt dit wordt zien hier echt een issue. Wat is dan het probleem? Wat wordt dan hebben we nog meesten? Dan hebben we nog meesten. Nee, dan hebben we meesten van Boeteland naar Nederland naar Helly. Dan krijgen we een migratieprobleem. De uitdaging is, zeg ik iedere keer, van jongens, Nederland is maar een postzegel. 300 kilometer de ene kant op, 200 kilometer de andere kant op. Ja, je moet er wel voor zorgen dat Friesland een hele aantrekkelijke plek is om het werk te blijven. Om je te wijnen, om je te werken, goede verbindingen. Want als dat net dost, dan rijd je bij... Lelylijn bijvoorbeeld, dat geven we daar inderdaad. Bijvoorbeeld, want op termijn komt op achterstaan. Dan je een jonge mensen hier voort. En dan krijg je een vergriezende bevolking. Ja. En dan gaan we net niet meer in de zorg. Dan hebben we net geen politiemensen meer om achter die mensen te vliegen. Nee. En dan hebben we geen mensen meer in de machinebouw. Nou vul maar in. Ja. Hij met Noorderlocht, jongen? Nee. We zitten te vergaderen. Ik neem je elke keer voor om dan. Het is net zo vierbuis. Maar uw wethouder Hanneke Jouta weer me voor, want hij hier toch een jaloers mooi in de foto op de app zetten van bij haar achterhoes. Dat de dikste ook net. Ja, die wennen die verven dus skitterend. Ja, ik weet van de morgen, ik werk maar al die fotootjes al op de social media zeggen hier, wie has geen in die net zien hier, maar wij aan tafel hadden ze al hier net zien. Ja, schiet ik nog een komeet om te komen. Dus werk je die het beste zien? Ja, in de loft. Mooi, goeie tip. We maaien aast misschien weer 130 km per uur rijden op de Asterdiek. Ik zit aast en misschien, omdat er nog onderzoek die worden mat. Ben je mij eigenlijk voorstander van 130 km per uur? Pure symboolpolitiek. Het is echt onzinnig. Ja. Echt onzinnig, Jelle, zo dat al, ja? Nou ja, zeker als je nou zeggen waar je op uitkomen, voor stukjes diek in Nederland, waar dat dan misschien kennen, dat weten we nog net zeker. Dat ik van, nou, ben wel orde dingen, we hebben eerste oplossingen voor vinden met. Vond ik mooi om te zien, volgens mij weer bij hem op televisie, zo'n bouwbedroeg die zei van nou, als ik maar terugrieden ken, dat vind ik nog belangrijker op de Oudsterdiek, dan dat ik de 130 rieden ken. Nou, pak dat dan eerst aan, zoek zeker. Het is toch mooi dat het drijf jou maar nu niet thuis binnen? Ja, maar ja, had je die, kijk wat Soetendaal zei, als je die Oudsterdiek net ompakken willen, wat ik in de kranten stuur, maar die sluizen en dan denk je, ja, wat wil je nou? Ja. En ja, Bob, 130 rieden, ik vind het net verkeerd, ja, maar als je nou 100 kilo, bedoel, als je nou 100 rieden, zijn die links en rechts voorbij, wat smiet het op? Het is Tiet van de Vraag uit Den Haag. De Vraag uit Den Haag. Ja, Else Wieke hebben we een Fries uit de Eerste of Tweede Kamer. Dit keer is dat Mariska Rikkers-Oosterkamp van de BBB. Goedenavond. Vanavond de vraag uit Den Haag van mij. Ik zou heel graag willen weten van de gasten
hoe kunnen we ervoor zorgen dat de verbinding tussen Den Haag en Friesland nog veel beter wordt? Waar maak ik je voor ons in? Waar kun je een goed antwoord op, Jan? Het is een hele algemene vraag. Nee, ik vul hem even in voor het kierstelsel verorien. Oh, ja. Zo. En dan? En hoe? Omdat er een betere regionale, dus een eenzijdige vertegenwoordiging in de Tweede Kamer, waarbij dus de Rijnstad de oorhorn heeft. En ik zeg net dat dan een districtenstelsel maakt, maar wel nooit een kierstelsel waarbij je dus meerdere districten helemaal evenredige vertegenwoordiging, zodat meestal een betere binding is tussen het Kamerlid en de regio. Ben er nou dan te min Friesen in Den Haag? Nou, verhouding weet ik het net, maar het is mooi, hè? Meestal als Mariska, die natuurlijk Friesland kennen, die daar dan de kunde en de lijntjes, de netwerken, ik meenemen daarin. We hebben onlangs bij ons meestal de ambtenaren uit Den Haag op bezoek gehad. Nou, die komen dan met die en mijn jochenen. Die zeggen dat echt als een soort teamuitje, helemaal naar Friesland. Ja. Dus het is net alleen maar in de keer, maar het is ook de mensen die daar voorbereiden en die daar werken, die moeten we vooral uitdagen om hierheen te komen en korte lijntjes te hebben. Want het is soms echt Olympische afstand om van Den Haag helemaal hierheen te komen. Ik denk dat dat nog veel belangrijker is dan alleen in de Tweede Kamer. Die hele ambtelijke top, zeg ik wel eens, die had geen idee wat er in de regio speelt. Of het nou Friesland is of Twente of Zeeland. Nee, dat klopt. Beetje arrogant dus eigenlijk. Teken het voorbeeld, we zitten allemaal ruimte voor Defensie. En dus ambtenaar die heeft contact met Defensie. En die kreeg een bericht van, wil je alle mensen nu te Lemmer even waarschuwen dat we langskomen? Want er komt bij de Lemmer komt, dan zou je nog contactpersoon in de Lemmer hebben. Dan wil ik graag van je weten. Zo, ja, dat is in de orenkant van Friesland, meneer. Hè? Dan bedoel, hier is even net in de gaten dat het bij u om... Dus ik ergens in het noorden. Ja. Maar er is wel sprake van een goede Friese lobby? Ja, ik denk dat mooie Kamerleden, dat we daar zeker us merken litten. Aan de andere kant, ik vind wel dat er wel elke regio telt. En het rapport wat er luidt. Ja, ik ben wel heel benieuwd wat ze daar nou met dwang in. Want het is al een mooie woorden, maar praatjes vullen geen gaatjes. Boter bij de vis. En het gaat net om yield, maar het gaat bijvoorbeeld ook om structurele verbetering. Als je zorgt wat er met het mbo-onderwijs gebeurt. Hoe dat meer en meer opschaalt. Bij een voorbeeld, jonkje het weer iets naar Drachten op Squal, een hele onbalance reis. Ja, zeker. Vindt het hartstikke mooi, maar die opleiding gaat naar Snits. Ja, dan gaat dat jonkje net meer naar Snits staan, want dat is gewoon 4 voort. En daarmee krijgt die kwetsbare groep van mbo, en vakmensen die het nodig hebben aanstaan. Ja, dat raakt het op achterstand. Dat is net altijd met yield op te lossen, maar je met het structureel verbeteren en er is te min om te denken voor. Ik dacht misschien één ding wat help ik in om Den Haag dichter bij de provincie te krijgen. De Lelylijn. De Lelylijn. Ja, toch wel. Ja, zeker. Ja. We zijn bij het volgende onderwerp. Want Janne Soetendal, wethouder van de gemeente Heerenveen. Maar je bent natuurlijk ook de grote man achter de Lelylijn. Nou ja, dat weet ik net. Maar een van de meesten die er pleitbezorger van is, zeker. Hoe ben je hier nou eigenlijk? Maar de trein? Ik ben nou met de auto. Maar de auto? Ja. Waarom net maar de trein dan? Nou ja, dat weet ik net eigenlijk. Daar heb ik net eerst naar Sjoerd of een keer makkelijk komen kennen. Ik weet wel dat de oude onderweekend weer tussen Heerenveen en jou net altijd lekker makkelijk. Nee. Toch werkzaamheden, onder andere. De Lelylijn, hij kost het 13 miljard euro. Daar is pas 3 miljard euro van reserveerd. En nou had staatssecretaris Chris Jansen nog zo dat hij die 3 miljoen misschien ik wel van wat oorsbroeken in. Ja, is dit eigenlijk gewoon kansloos, die Lelylijn? Nou, dat denk ik net. En nee, dus meestal denk ik al dat we eens verrekken hebben, maar die 3 miljard. Maar is die 3 miljard net ontstond. Dat is eigenlijk al in het vorig kabinet het zijn van nou, we willen echt een serieus gebaarmeisje dat we die Lelylijn belangrijk vinden. En we zetten 3 miljard kleer. Maar we wisten al wel dat dat net genoeg is om de lijn aan te lezen. En ik denk dat je Friesland in verbinding stellen willen met de rest van de regio eerst alles. Met Grains en de Oorregio, Emmeloord en Lelystad. Maar ik nog verder naar Duitsland, Hamburg of naar Brussel. Ja. Dat zo'n snelle verbinding nodig is. Om in Friesland te bouwen aan uw stakkomst. Ja. Even de peiling hier onder tafel. Piet Fortuyn, ben je vaststander van de Lelylijn, ja of nee? Grut vaststander. Jonas Kramer, vaststander, ja of nee? Nou, dat waar we dan beschermen aan elkaar hebben. We zijn van die Lelylijn dat erom werken wordt. Ik vind iets aan overbouwen. Dus ik denk wel dat het goed is dat er naar Sjoerd wordt. Maar er zit nog heel wat... Je even denken of ik hier akkoord mag in. Maar nee, maar er is binnen wel grote vragen die waarom is ja of nee net mogelijk bij dit? Nou, ik wil wel ja. Het is alleen nog... Wat heb je dan? Hè? Je moet er nog, hoeveel moet je daar... Lelylijn. Maakt het noorden daar dan miljarden om bijdragen?
Ja, ik vind dat wel een heel grote prijs. Dus als het net de volle kosten, dan zit je domme. Nou, ik zou zeggen, vind nou eerst eens een keer een exploitant die dat ik exploiteren wil. Die soort van, ik ga dat ding exploiteren. Want dan ben je al een heel stap verder. Ja. Maar ja, deze staatssecretaris liet net echt enthousiast te zijn. Ik denk dat er nog wel wat gebeurt. Nee, dat klopt. Nou, hij zit er ook nog maar krek, dus hij moet misschien ook nog wat hulp worden hier en daar. Maar ik vond wel het voorbeeld wat je ook krek neemt over het MBO wel heel mooi. Want als wij in Friesland onze voorzieningen die we hebben, die we ouder niet met elkaar opgebouwd hebben, als we dat behouden willen, dan is het in verbindingsteer met de regio. En die lijn is maar een middel om dat soort dingen goed met elkaar te organiseren. Ja. Het onderliggend OV goed organiseren en goede verbinding met grens en orenplakken. Dan kennen wij in Heerenveen bijvoorbeeld het voortgezet onderwijs en MBO Oerijn horen. Maar waarom maar die opmerking van de staatssecretaris Chris Jansen, die dus zei, er is nog wat 13 miljard kost je. Ja. 3 miljard, dan komt er nog 10 miljard bij. Dus ik had net op je spaarrekening staan. Dat maakt toch flink wat bij. Ja. Maar dan zelfs die 3 miljard, daarvan zei ik nou van, dat steken misschien ik wel in de oren dingen. Ja, dat weer van de week. Dus, wat voest daarvan dan? Nou, het is nog wat dagkoersen, maar wat een staatssecretaris of minister zei bij dit kabinet. Dus ik heb het idee dat de Kamer hem al even wat corrigeert het daarop. Maar is dat beleid of goed beleid? Is dat... Nee, en dit is echt wel een investering die je leest net de spoorlijn voor een periode aan. Hè. Dus het is voor een langere periode. En hij leidt de morgen nog net. Ik denk dat we best doorgaan dat we in 2034, 2040, dat we dan beginnen met aanlezen. Dus het kabinet kan ik nog even sparren voor de rest van het 10 miljard. De Rijksbegroting is 400 miljard per jaar. Dus wat je dan nog wat 10 jaar lang een miljard per jaar aan de kant zetten, dat verneem je haast niet eerst, hoe ik zei. Maar het is gewoon, het heeft mijn visie te maken. Dus zitten hier nou mensen bij het Rijk die denken van deze investering in de Rijksinfrastructuur is nodig. En daar kiezen we voor. Ja. Dan is de eerste stap dat we daar nog meer onderzoek naar doen. En in dat onderzoek heb ik nog deze manier van financieren, Sjen. Ja, maar hij maakt er wel komen, is hij ook. Het is de kosten niet voor de baat. Een investering in infrastructuur, die kun je helemaal kapot rekenen. Wat is nou het rendement van een waai, een brege, een viaduct, een sluis? Maar het is ook een investering in een structuur die zelfs is. En dan vind ik wel dat wel degelijk de regio er heel bekaaid van aankomt. We vrij makkelijk investeren in het westen van het land. En het is een investering die leent net altijd mijn direct rendement. Maar dat leidt wel tot iets anders. Nou ja, arbeidsmarkteffecten, wen je, zwaar je voor een leefbare regio, of zwaar je voor dat de bereikbaarheid groter wordt. Ja, dat weet je dan nog maar drokker, dan kom je nog meer Westelingen, daar hebben we helemaal geen zin in. We hebben maar een landje van 200 bij 300 kilometer, waar hebben we het over? Nee, ik zeg natuurlijk. Nee. Maar er ben ik nog mensen die dat wel denken natuurlijk. Tuurlijk ben die er. En dan ben ik mensen die binnen op zien. Maar als we even vooruit zeggen, mijn onderwijs en mijn wijnen en mijn arbeidsmarkt. Hoe mooi is straks mensen in een snelle trein stappen van Greens naar Amsterdam. En studenten van Amsterdam hier om werk. Het levert gewoon heel prot op. Ja. En ik zie best risico's en ik zie best wel dat het prot is. Ja. Maar we hadden door een lange periode. Ja, en ik ga dan eigenlijk nog nooit een infrastructuurproject zien wat rendeert. Het is een investering. Hè? Ga je er dan wel vertrouwen in, Soederdal, dat het er komt? Nou, het is heel mooi wezen om de volgende stap met elkaar te zetten om dat verder te onderzoeken. Dus de rapporten die er nog is, tonen aan dat het meerwaarde heeft. Ja. En ik vind het wel mooi wat je zegt, want de verbindingen en jouwen natuurlijk altijd een bepaald effect op een regio. Dus voor het noorden is dat echt van belang. Wij kennen als Heerenveen hoe mij praten. We zijn ontstonden op een kruispunt van 12 vaarwegen. Dat heeft dus het noorden gebracht. Toen met de snelwegen daar kwam, eerst nog enkelbaans en met de inzet van Wiegel destijds fjouwerbaans. Ja, maar van dat hele van alles bracht. Dat is een mooi verhaal. Een kruispunt van spoorwegen zal ik Friesland van alles brengen. En de kwetsbaarheid bij Meppel. Het is gewoon eigenlijk ongekend dat zo'n groot deel van het land maar langs één spoorlijn te berekenen is. Ja. Daar moet je echt wat anders doen. De FNP wie trouwens nog tijdens de verkiezingen, in de Lelylijn. Dat dan, ik zie er nou, je bent al wat gemaakt. Ze zitten voor mij in een coalitieakkoord en daar hebben ze er wat over kunnen. En prima, ja, maar ik bedoel, kijk, dat Soetendaal, ik zei dat is pas in 2040, maar de onlis beginnen. En die discussie mag ik vieren, maar het is net al het enige. Friesland wordt nou de gasprovincie van Nederland. Als je zit dat in mijn gemeente al in al 30 miljard om gas bijdroegen is onder staatskas. Wat had je nou in hoe gaswinning? Nee, Lelylijn? Nee, maar wat ik zeggen wil is dat de Lelylijn is natuurlijk een middeltaan doel. En dat doel kan ik
de jonken met oren en er moet net alle kaarten op en mij verstrieden. Maar we moeten net zeggen van nou dat is het enige zalig maken. Want je moet ondertussen ik oren denken. Dus infrastructuur, de aquaducten, de oudste dik niet zo neemt. Ja, en dat liep het krijg al interesseert dat Den Haag al net. En wordt er meneer Matleden en meneer Jansen die toch krijgen van ja, laat maar zitten. Minister. Ja, dat moeten we net accepteren. Nee, want? Nou, wij hier ik bij dit land en wij dragen er net zachtzinnig om bij. Had hij Soedendaal wel een beetje tjoegen eigenlijk? Mooi. De lijn komen maar. Nee, maar als Anno-gemeente ben wij voor die ledenlijn, dus dat heb ik al bevestigen. En in die zin is het natuurlijk vanuit Heerenveens optiek is dat wat oorzaak vanuit Dokkum, maar in die zin altijd in Heerenveen Rijn dript het bij ons. Ja, maar het scheelt voor Dokkum ik een oren rieten dat je naar de Amsterdam gaat met de trein. Dus. Dus. Ik denk dat het heel belangrijk is dat het Noorden ik vol daadkrachtiger maalbaar oploopt. Het Noorden is net alleen in Friesland, het is net alleen in Grens, het is net alleen in Drenthe. Als mensen trein, dan haast volle meer power. Ik wil dat maar Jum graag horen. De opvang van vluchtelingen en asielzoekers in deze provincie. Eerst naar de situatie in de Jo-gemeente, Kramer. De situatie in Dokkum. Het COA had je hem vregen om een asielziekerscentrum te komen. Een liedskalig centrum van maximaal 250. Dat komt er voorlopig net. Sterker nog, de coalitie in Jo-gemeente Noord-Friesland is knapt op dit onderwerp. Er kwam een draagvlakonderzoek. Daaruit die blijkt dat 60% van Jum-gemeente tien is. Ben je zelfs eens voor de komst van een AZC in Dokkum? Ja, dat hebben we toen ik verdedigen, ja. Maar je zelf persoonlijk, ik bedoel persoonlijk. Ja, zeker. Ik denk dat we onze verantwoordelijkheid op dat punt nemen. Maar. Ja, dus als je in nieuwe achtertuin komt, vind je dat ik geen probleem? Nee. Sterker nog, daar wil ook ik sprake van. Dat zoek ik ken, ja. Want in ieder geval, wie een treinlocatie, die treinlocaties hier, zeg maar in jouw achtertuin West. Ja. Daar heb je ook geen achtertuin, net op druwen. Maar nee. Wel in de beurt, ja. Ja. Dus de FNP zit je wel positief in? Nee, de FNP is wat oors. Je spreekt me als persoon Johannes Kamers burgemeester. Ja. En de FNP in de RIA heeft natuurlijk zijn eigen mening. Ja. En hoe zit de FNP in jouw RIA daarin? Dat mag je hun vregen. Ja, ik zit hier net namens hun, hè? Ja. Nee, dat snap ik. Ja. Omdat de coalitie daar op knapt is. Ja, maar tegelijk is ik een mooie ondername. We willen wat we voor de status houden. Dus wat we maximaal voor status houden dwang kennen, zodat we er eventueel wat in dwang kennen. En de jonker is die drie locaties vallen wat er hier betreft af voor een AZC. Maar het zou net dat er geen AZC komen kan. Daar moet nou uitwerking aan worden. En dan maar we zien hoe in dit dossier verder kennen. Ja, 60% dat zou negatief te wijzen. Mag je dat dan hoe nemen? Dat is onder RIA. De RIA neemt dat besluit uiteindelijk. Die gaan nou aanstaan naar ordening van hoe het college op de motie reageert. Hoe gaan we verder in die dossier? En die zullen daar dan een oordeel op vellen maken. Ja, wat vind je? Nou ja, ik heb wel zo'n teken instellen. Alleen het is onder RIA. En die heeft dat draagvlak onderzoek houden. En die zullen zien maken van ja, hoe verhoudt hem dat dus allemaal? Dus als het om jou leidt, dan komt het er gewoon punt. Nou, het luidt hem net om mij. Want het is nee, maar dat is bijvoorbeeld mijn vraag. Nee, maar wij hebben dat in de tijd. Ik zei instutsen, ja. Okay. Ja. Dus dat is verantwoordelijkheid op dat punt nemen. Maar. Ja. De spreidingswedstrijd dat je een gemeente 234 plakken opvangen creëerde matten. Hoe volg je hem nou eigenlijk? Asielzoekers 0. Ja. Hoe kan dat? Nou, we hebben in het verleden hebben wij in 2016 het COA toen nog maar de gemeente Dongeren die al heel vier hinnen zo'n AZC komen van 650 mensen. En toen soort COA op het lijst. Ja, laat maar zitten. Dat we net. Nou ja, ik denk dat die kans toen misten we in dit COA, waardoor we nou een opvanggebrek hebben in Nederland. Ja. Dus in die zin hebben wij aan de andere kant vangen we wel minderjarige statushouders op in Dokkum. We hebben tijdelijk 74 vluchtelingen opvangen in Kolm. We door 300 Oekraïners hebben op dit moment. Dus de gemeente docht ik al heel soort. Ja, maar er is natuurlijk vregen om maar die spreidingswet ter Apel bij Gelieks te ondersteunen om het te spreiden hoe de provincie nou had gemeente had hij ontdolneerd. Kun je dat een beetje uitlezen naar je collega burgemeester dan ik? Nou ja, het is een poging die in de gemeente dat is nog net uittieten. Nee. De spreidingswet hield nog steeds. Dus dat betekent dat op enig moment zal de provincie of het Rijk bij u zo'n onklapje en zegt nou mensen hoe liep het? Ja. Nou en dan zal de gemeente daar een antwoord op maken. Ja. Ben je dan niet bang voor opstand in de gemeente omdat zo'n groot percentage? Nou, in Noord-Friesland ben we net zo gauw benauwd. Oh. Maar dat het een heikel punt is bij de bevolking, dat mag duidelijk wezen. En dat en dat is iets wat je net van onachtzamen maakt. Als 60% van je mensen onjouwt van dat er de grote moeite mee hebben, ja, dan luidt er wel een uitdaging om dat op een zandwanige manier te doen, dat het een beetje schikt en past. Nou, dat is net makkelijk. Ben je daar eens van schrokken dat 60% het Chimbi?
Nou, die enquête is gehouden in dezelfde week zoals dat de nationale verkiezingen er waren in november. En nou ja, het correspondeert redelijk met de uitslag die wij hier, dus in die zin schrok ik er net van. Maar het is wel stevig en vooral ik in vergelijking omdat je weet dat we in de jaren 2000 650 asielzoekers zonder al te volle gedoog opvangen heen dokken. Situatie in Jereveen. Op Jereveen gaat de tijdelijke opvang van Oekraïne dicht. Wie houden de week in Nijs. Waarom is het eigenlijk? Ja, dat een hele oor achtergrond als het AZC, hè, want dit is Heerenveen de hub zeg voor Oekraïnse vluchtelingen. Hè, dus die vangen wij eerst een paar dagen op en dan gaan ze naar orenplakken in Friesland. De bedoeling is eigenlijk 3 dagen en dan terug. Maar dat gebeurt en net dat slag het net, dus hij raakt het vol. Komt ik omdat er op orenplakken in Nederland geen hub meer is. Hè, dus de taststroom is ik grutter worden en de uitstroom minder grut. Dus wij nou zijn van dat levert ongewenste situaties op in de hub. Zoals, dus de hub is de tijdelijke opvang, hè? Ja, precies. Zoals het meeste zitten er gewoon echt vies te lang. Maar eigenlijk op stapelbedden, maar gedienstjes daartussen. Hè? Want dat is het. Het is een soort bivak waar je even verbloeien kennen. Maar daarna moet je eigenlijk zo snel mogelijk naar een normaal plak daar. Ja, want je willen dat die mensen dus eigenlijk sneller naar een permanente opvang gaan. Of een, hoe noem je het eigenlijk? Net een permanente, dan wij ze ergens verbloeien kennen. Ja, dat gebeurt. Daar kun je zelf eigenlijk niks aan doen. Nou, ik denk dat we werken alle gemeenten in Friesland hut aan, dus dat doen we best wel. Wij vangen meer Oekraïners op dan dat wij tals meer tegen dwaarmaten zoenen als Friesland. Ja, maar goed, Utrecht is de hub. Tegengang bijvoorbeeld op orenplakken, dus dat jouwt extra druk op de dingen die nog wel hier binnen. En hij moet nou eerst gewoon echt uitstroom hebben en dan kan daar weer voorzichtig weer meesken in. Ja. Want het is net hygiënisch, wat mensen nou zitten. In dat skin graag. Maar... Nou ja, dat weet ik net. Ik ben er zelf niet naar het West, maar ik heb me nu een voorstelling van mij dat jou iets inricht om eigenlijk mijn stapelbed en wat gedienden ertussen om daar kwart te verbloeien, maar je verbloeien daar in plaats daarvan een langere tier. Dat net. Ga je net op inrichten. Je net een oorplak in de gemeente creëren waar die mensen te landen komen. Dat begint net om miljoenen of duizenden mensen. Je wil eigenlijk net heen en weer slepen bloemen met meesken. Dus we hebben die hub inrichten, juist als een soort springplank naar een oorplak. Die opdracht leidt natuurlijk nou al bij iedereen. Ik in Heerenveen hebben we natuurlijk ook wel permanente opvang op orenplakken. Maar de hub is voorlopig dicht. Ja, hoe frustrerend is het eigenlijk dat de rest van Nederland minder doet dan Friesland van die opvang van de Oekraïners? Nou ja, ik bedoel, die werd het niet om de opvang van Oekraïners door wat wij dwang kennen. En dat is natuurlijk vooral vervelend voor die mensen zelfs. Ik merk dat we een heel soort Oekraïners bij ons ontwerp binnen. Nou, we hebben een aantal fabrieken in Haarlem. Nou, wat het mooi vrede is in de Oekraïne en zo'n halve waarom gaan. En een aantal werkjouwers bij ons echt een groot probleem. Dus dat is eigenlijk hartstikke mooi. Dat ze er binnen nou. De aanleiding is heel triest natuurlijk. Nee, en dat gun je geen in. Maar een aantal bedrijven bij ons, die hebben er een hele goede arbeidskracht nog aan. Ja. Je bent dwaande in de gemeente Noordoost-Friesland om een nieuwe coalitie. Maar jouw partij onder andere, de FNP, de gemeente Belangen, ChristenUnie en het CDA. Kun je al wat zeggen over de opvang van de asielziekers in combinatie met kun je er zelf helemaal niks van zeggen? Nee. Bemoei je je net mooi? Nee, die onderhandelingen geen totaal boeten mij om. Jij er wel eens wat? Nee, dat door ze heel mooi. Kijk eens, Fortuyn, dit is ik niks over. Ik wil dat het goed gaat en dat eindtakken Mieke misschien wat nice naar buiten komen kan. Dus het gaat de goede kant op. Wat ik greep hem. Je kent het kniepenpunt worden nog? Dan moet je hun vragen. Maar het staat op zelf natuurlijk dat het een lastig punt is. Met men natuurlijk goed op praten. Maar... Ik snap wel dat het jouw positie net is, maar ik denk je bent journalist, dus je maakt je werk ik doen. Nee, ja. Als je me dan uitvraagt in hoeverre het dan terecht is dat je dat afschuwen of dat ik vind dat je eigenlijk wel wat verzin. Maar wat vind je hem eigenlijk dat Kramer? Ik denk dat Kramer de gelijk had. Ja. Hij gaat er net over. Ik ga er net over, nee. En dat is maar goed, hè? Ja. Precies. Ja, en dit ben ik wel onderwerpen waar het echt ziekje is naar van dat zal voor de media ik was geweest. Van hoe houden we nou iedereen een beetje heel hierin? Hè? Want ik begreep heel goed de zwaarige van mensen waar het AZC komt. Dat zou ik zelf hebben als ik de nest en BN heb en zo. En tegelijkertijd viel ik iedereen wel de opdracht om er iets mee te doen. En dat kun je net even in 4 minuten naar mensen uitlezen. Dat vreet gewoon dat je met mensen in gesprek gaat. Maar is die angst terecht?
Nee, ik denk vaak net. Want wij hebben ik de ondervinding. Wij hebben in het verleden een AZC gehad. En toen dat we futgong, vond iedereen dat verschrikkelijk. Hè? Dus toen het kwam, vond iedereen het spannend. En toen we futgong, woonden meesten dat net. Dat zie je op een aantal oordenplakken in Friesland volgens mij nou ik waar de termijn van China hier er bijvoorbeeld op zit. Maar goed, ik snap wel dat het speelt een heel soort bij mensen in de omgeving. Meestal zie ik een huis voor hun eigen baan, bijvoorbeeld omdat die langer thuis wonen en dan kan de overheid ik net leveren. Dus ik snap wel dat er allemaal kritische vragen komen. Angst is net terecht, maar wordt reëel. Ja, dus je moet er echt alles aan doen om dat onveiligheidsgevoel zo vol als mogelijk beargumenteerd ik om te gaan. En er speelt heel wat. Hè, en mensen. Toen wij maar die 3 locaties ondergaan heb ik zijn info in hand. Nou ben je net in 4 minuten, 9 minuten praten met mensen. Hij is soms echt 20 minuten om die hele uren met mensen niet te praten, niet echt grote problemen mee hebben. En er speelt heel wat in dit land op dit dossier. Dat vinden de mensen echt. Ik heb heel lang toch dat het juist polariseert dat mensen heel verschillend binnen. Maar het grappige is dat het juist polariseert dat mensen heel erg gelijk binnen. Dus die mensen die hier komen, ben ik wel mensen mijn gezin die op ziek binnen een huis. En diezelfde mensen zit ik aan de andere kant van de tafel. En die denken van we ben je de schaarste met elkaar aan het verdelen. Wie is hier nou eigenlijk de bovenliggende partij? Hè? Dus, en om daar een goede gesprek met elkaar over te hebben, dat is wel van belang. Ja, dat vind ik een mooi stuk. Dat denk ik een beetje te maken. Ik denk dat heel grote mensen dat ik snap. Het is een beetje, zeg ik altijd, een beetje een solidariteitsvraagstuk. Hè? Die spreidingswet hier een charme in zich. Iedereen doet mij. En als nou ja, zo goed. En ik denk dat gevoel ik heel belangrijk is. Dat misschien ik zeg, jongens, iedereen helpt een beetje. En de een misschien wat meer dan door. Maar het is wel een nationaal probleem en dat is net voor wij rennen. Ja, dat vind ik nog een mooie conclusie. Dit wie de Frieske Weekend. Hoe zit jouw Frieske Weekend eruit? Mijn Frieske Weekend? Dat is we wonen een beetje in de tuin. Maar er worden wat ballen in de grond. En even wat andere dingen wandelen in de holle. Bijsliepen? Een beetje bijsliepen. Maar ik wil goed maar een beetje minder sleep. Hoe zit jouw Frieske Weekend? Ja, wij hebben op je doorzen lezen van een Zweeds meubelwaar in huis. Dus ik denk dat ik aan de slag moet. Ja. Die geel en blauwe, ja. Hoe zit jouw Frieske Weekend eruit? Morgen ik langs het voetbalveld staan, even zien. En dak op zelfs, be quick. Keurig. Zeg waar? Ik weet even net zien wat ze maken. Mijn zoon speelt in de jeugd onder de 15 jaar. En staan te morgen even lekker te rieden in de ishal van Ljouwert. Ja, mooi. Volgende week zit hier rond tafel Aad Jelle Soeboer, tweede Kamerlid van de NSC. Dit wie deze Frieske Weekend, volgende week werden na je Frieske Weekend. Dus we zijn al je druk in de weer, alles klaarzetten, microfoontjes, jachten, muziek is laatste instrumenten, zeg het maar. Druk dwalen naar de laatste repetities. Iedereen zit hier in de green room. Op de keukentafel. Op een bouwsteger. In de auto. Arjen Overmaat. Met die maai in de daai. Nou de voor.